Kessie, Keno, ja dat wordt lekker lezen. Kessie, want alleen deze week de Kobo Libra e-reader bundle nu voor maar €244. Met 30 dagen gratis Kobo Plus voor nieuwe abonnees. Klaar voor je vakantie met Bol. Ontdek het superstraf-lanceringsaanbod op de nieuwe Volkswagen ID.4 Business Sport uitvoering. Nu vanaf €349 per maand exclusief BTW. In financiële renting voor professionals. Info en voorwaarden op volkswagen.be. Net als bij de voetbalclubs moet onze basisopstelling de laatste tijd veel presteren. Chef Sport Christophe Liberlo, voetbaljournalist Marnik Geukes, feitjesleverancier Siebe van Heusden en ikzelf, Matthijs Zumri, zorgen natuurlijk met plezier voor nieuwe, scherpe analyses. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Een opvallende openingsvraag als ijsbreker deze week. Wat is jullie favoriete botermerk? En ik begin bewust bij Christophe. Oei, waarom bewust bij mij? Omdat ik al een vermoeden heb wat Marnik zijn favoriete botermerk is. Het begint met een B. Ja, inderdaad. Marnik, wat is het? Het is niet mijn favoriet merk, maar ik moest er wel aan denken, aan Becel en hun leuzen. En die leuze is? Goed voor hart- en bloedvaten. Hè? Oké. En dat is omdat je in je analyse hebt gezegd, de play-offs zijn niet goed voor hart- en bloedvaten. Nee, het is, zeker als er dingen gebeuren, zoals er zondag gebeurde in Genk. Als dan mensen zich ook nog eens gaan opwinden in scheidsrechter en VAR, dan... En je valt ook natuurlijk van de ene emotie in de andere. Als je een heel jaar als supporter van Genk gejuicht, gedanst en gedronken hebt. En dan gaat het nu van kwaad naar erger. Dan erger je. En als je dan ook nog eens kan ergeren aan ergerlijke dingen van VAR en scheids, dan is dat niet gezond, denk ik. Nee, zeker niet gezond. En dus inderdaad, over boter gesproken. Bij Genk waren ze niet tevreden of niet de grootste fan van scheidsrechter Boterberg. Ik eet trouwens geen boter, om toch nog te antwoorden. Ik eet geen boter. Nooit? Nee, alleen bakboter, dat wel. Mijn favoriete. Mijn favoriete boter is dus bakboter. Voilà, omdat anders je eieren aan de pan blijven plakken. Hè. Goed gezien. Ik kan dat ook met olijfolie doen, maar laat ons daar volgende week over hebben, over onze favoriete olijfolie. Ja, en olijfolie aan je eieren. Nee, kom eens. We zullen het maar over voetbal hebben, het zal het beste zijn. Ja. We gaan naar de andere ballen. Ja. We zijn, ja, voilà, voetballen. Bij Genk, het beginwedstrijd... Nu ben je wel... Ik ben even van mijn melk. Dan ben je van een melk samen met de eieren. Dat wordt een pannenkoekensaus. Beetje bloem erbij. Ja, inderdaad. Diep ademhalen, Matthijs. Oké, goed. Genk begint eigenlijk het best aan de wedstrijd, toch? Ik vond ze eigenlijk... na 12 seconden hadden ze hun eerste doelpoging. Dus een te flow plaatsbladje van Steukers. En dan voel je wel direct van dat Antwerp niet gekomen was om zich gewoon in te graven. Dus ze prikten heel goed tegen. Een paar ballen, scherpe voorzetten in de baklijn die gevaarlijk waren. Een paar schotjes. En dan kreeg Carretzas de kans om de score te openen. Nadat... wie was het? De bal ontfutselde Bonsouba, die de bal ontfutselde bij Odoi. En dan kwam die voor de verkeerde voet zeker van Carretzas. Hij trapte binnen het bereik met rechts van de doelman. En toen kwam de strafschop. Toen kwam inderdaad de strafschopsfout van Moudjahid Sadik. Was het volgens jullie strafschop? Ik kan het nog altijd niet zien. En daarom vind ik het vreemd dat de VAR toch die beslissing neemt. Ik vraag me af of dat hij nog een ander beeld heeft dan wij. Het lijkt erop dat de fout gebeurt op de lijn, maar ik ben daar niet 100% zeker van. Ook de verschillende camerabeelden zeggen telkens toch een beetje iets anders, vind ik. Dus als de VAR ook zijn beslissing heeft genomen op basis van het beeld schuin op de fase, ja, dan denk ik niet dat hij 100% zeker kan zijn. Nu, ik moet er wel bij zeggen, wat ik vorige week ook al zei... telkens die penalties tegen opnieuw, dat zegt ook iets. Dus Genk moet daar wel rekening mee houden. Wat niet wil zeggen dat je minder energiek moet gaan verdedigen, maar wel een beetje nadenken op welke fase je op welke manier verdedigt. En Sadik gaat er ook wel fors in, op die plaats waar hij de tegenstander gewoon kan wegduwen van de goal eigenlijk, zonder een fout te maken. Ja, want dat was het, hè. Hij dribbelde naar buiten in plaats van naar binnen. Ja, voilà. Dus er was weinig gevaar. Nu, ja...
Het is moeilijk voor een verdediger natuurlijk om dat heel goed in te schatten en om te zeggen, nu ga ik een beetje meer inhouden en nu ga ik echt doorgaan. Dat is een fractie van een seconde, dat is intuïtie. Maar bijvoorbeeld toen tegen Brugge met Schüttla, met Sadik, was ook zo. Toen hebben we ook gezegd van ja, elk contact in de 16 is daarom geen strafschop. Maar hij trapt er wel op. Dus dan geef je altijd de kans ook om te fluiten. Nu, bij deze, ik zeg het, ik vind nog altijd dat de VAR op de beelden die ik gezien heb, kan je niet 100% zeggen dat het erin of er niet in was. Ik vind ook dat je, als je ziet bij Sadik, het wordt dus ook steeds moeilijker voor verdedigers. Omdat aanvallers er een behendigheid van maken. Van het been dat komt van een verdediger, van dat aan te tikken. Hè. Dus dat zag je nu ook weer bij Kerk. Dus op het moment dat de tackle wordt ingezet, dan zoeken ze dan ook het contact. Dan wordt het lastig. Waar ik ook wel een beetje mee problemen mee heb, is gewoon met de methodiek in dit soort fases van VAR. Want ja, bij buitenspel of niet, moet de scheidsrechter niet gaan kijken. En bij dit ook niet, omdat dat zogezegd een objectieve vaststelling is. Maar bij buitenspel of niet, wordt die lijn getrokken door een computer. En dan heb je de VAR-lijn, wat ze zeggen, de buitenspellijn. En bij dit heb je dat niet. En zoals Christophe zegt, als de VAR daar 100% zeker van moet zijn, vind ik de linker deze. Ja, het is niet 100% zeker, dus dan is het eigenlijk ook niet de bedoeling dat daar dan een strafschop gegeven wordt. Ja, hetzelfde, we gaan het straks natuurlijk uitgebreid over Sint-Truiden hebben, maar ook daar wordt er een strafschop gegeven die heel licht is, of misschien zelfs eigenlijk gewoon absoluut geen strafschop. Die glijdt gewoon uit en daardoor is er ook, dan is het ook logisch dat er een heel klein contact is met Patrice. Dus ja, dat is een lachertje. De strafschop bij Genk dan, wat vinden jullie van het hele verhaal met Penders die op voorhand uitdaagt en dan erna dat het hek voor hem is? Gele kaart voor Penders. Absoluut. Voor wat hij op voorhand doet. Ja, ik vind het gewoon te ver gaan. En ik vind gewoon dat je dan als scheidsrechter daar moet zeggen, kom, hier stopt het. En gaat hij toch door, ja, dan is het geel. Het is wel eens leuk om even te jennen, maar dit was gewoon... Het bouwde op de afgelopen weken precies, telkens meer en meer en meer. Ja, en dat is, en zolang dat mag, dan gaat hij dan gaat hij daar verder in. Hè. Dus ik vind het getuigt wel van lef voor een 19-jarige. Mm-hmm. Het is wel straf wat hij doet. En zolang het mag, zal hij het blijven doen. En dan kan hij hem zelfs geen ongelijk geven. Maar... de toneelstukken die we nu gaan krijgen bij strafschoppen, waarbij degene die de strafschop neemt ook nog eens een volgorde heeft van... Want ze moeten het echt wel goed gaan instuderen, want ze zijn met 4 intussen. Geef de bal door. Hè? Ik geef de bal aan die en ik geef de bal aan die en ik ga op reis en neem mee. Allee, of je zet de muziek stil en degene die hem dan vast heeft gehad. Zoiets. Ja, het wordt echt... het wordt gewoon ook ridicuul. Hè? Maar dat doen ze dan om dat praatje van de anderen tegen te gaan. In de tussentijd heb je ook nog eens de bewaker van de strafschopstip. Die heb je ook nog nodig. Ja, dat niemand hem gaat kapot trappen. Dat niemand de strafschopstip kapot trapt. De strafschop, dat is de kat. Dat is een tongbreken. Ja. Nee, maar het wordt... jongens, we moeten wel een beetje ernstig blijven. Dan waren ze een tijd gewoon dat strafschop was. Je pakt die bal en veel succes aan de keeper. En we trappen op doel. Hè. Ja. Dat is echt niet meer ernstig. En Sherry had eigenlijk moeten houden bij zijn echte antwoord, namelijk die strafschop perfect binnen te houden. Ja, dat Sherry dan nog even is ook wel logisch. iets naroept of zo, dat kan ik nog begrijpen. Dat Bataille dan daar direct naartoe vliegt en vooral, hij moet van Penders afblijven. Ja. Hij neemt hem vast. Dus daar had eigenlijk Boterberg al meteen geel moeten trekken. Zeker ook, geel. Voor Bataille. Maar dat deed hij niet en nadien deed hij dat ook niet. Want toen Kerk een judogreep uitvoerde op Kayembe, toen stond hij echt... Niemand stond beter geplaatst dan Boterberg. En hij liet het gewoon begaan. En het is daarom, denk ik, dat de VAR niet teruggekomen is. Ik heb zo de indruk dat er een korte communicatie geweest is tussen VAR. Heb je gezien wat daar gebeurt? Want sorry, maar dat is een rode kaart. Hè? Ja, als je dit gewoon als je dit gewoon een open wedstrijd doet... dus gewoon op en je gooit iemand zo neer. Dat is toch gewoon een rode kaart. Mm-hmm. Maar volgens mij heeft... En nu, dat is een vermoeden van mij. Want anders moet de VAR die toch altijd naar het scherm roepen. Heeft gewoon de scheidsrechter in een snelle communicatie gezegd. Ik heb het gezien. Maar het is geel. En voor mij is het geel. Ja. Ik vond ook eigenlijk... Want dat Sherry naar Penders gaat, vind ik inderdaad ook logisch. En ik denk, als die gewoon iets had gezegd...
had Penders ook niet gereageerd, maar het is juist doordat alle andere spelers erbij komen dat het pas echt... Ja, dat heb je dan in zo'n situatie. En nu, ik vond wel dat Penders, die bleef daar heel cool onder. Ja, wel, die bleef gewoon rustig zitten. Die deed al tekens over van, kom, maak maar dat je weg bent en de bal op de stip en we voetballen voor. Ja, exact. Maar zo had het dus ook kunnen opgelost worden. Ja. Als er niemand bij was geweest, was er denk ik niks aan de hand. Dan komen de handjes, hè. Ja, uiteraard. Ja. Dan moeten we het natuurlijk nog over een andere strafschopfase hebben. En eentje aan de andere kant, die dan niet gefloten is. Moet Genk altijd een strafschop krijgen voor de handsbal van Renders? Ja, lijkt me logisch. Hè? Ik denk niet dat de arm op een natuurlijke plaats was. Ergens boven het hoofd. Als de hand van Renders in de buurt van het hoofd van Tolu komt, dan is het niet natuurlijk. Dan is het ergens waar ze niet hoeft te zijn. Nee, het gebeurt zelden dat je hand vlak bij iemands gezicht natuurlijk houdt, natuurlijk. Dan Fink, heeft hij het zichzelf eigenlijk een beetje aangedaan door voor de play-offs een open brief te schrijven met respect voor de arbiters. Ik ga dat altijd respecteren en dan het nu precies makkelijker is om tegen Genk te fluiten. Als je dat zegt, dan wil je zeggen dat al die scheidsrechters dit met voorbedachte raden doen en dat die oordelen over fases op basis dat het iemand van Genk is of iemand van een andere ploeg. Sorry, maar dat zijn dingen die ze nu ook in Genk denken. En er zijn allerhande complottheorieën. Mijn telefoon heeft redelijk volgestaan de voorbije 15 uur. Kom jongens, als we zo ver moeten gaan nadenken en als we echt moeten gaan zeggen dat dingen bewust tegen zo gefloten, dan moeten we gewoon stoppen met voetballen. Hè? Dat is toch nog het laatste beetje geloof dat ik heb. En ik begrijp het wel allemaal. Ik heb er echt alle begrip voor. Hè? Want het is gewoon de opeenvolging van niet alleen in deze match, maar dan ook nog eens 4 na elkaar. Ja, dan krijg je natuurlijk iets. En het hangt ook samen met die 1 op 12. Ja. Daar moet je niet flauw over doen. Die frustreert u. En die frustratie wordt alleen maar enorm vergroot door die opeenvolging vandaag en de voorbije weken. Dus ik heb er alle begrip voor dat iedereen zeer gefrustreerd is. Maar zeggen dat dit bewust gebeurt... Ik bedoel, dan moeten we stoppen met voetballen. Hè? Ja, ik heb me de vraag eigenlijk ook wel gesteld na afgelopen weekend of daar ooit iets van gezegd is geweest binnen het scheidsrechterskorps. Zo van, we houden geen rekening met die brief van Fink. Ja. En of dat dan al genoeg is dat er ergens in het achterhoofd iets kruipt. Maar zoals Marnik zegt, op het moment zelf mag dat en zal dat ook niet meespelen. Ik ben er ook zeker van, voor de duidelijkheid toch wel, want we zijn de scheidsrechters hier serieus op de korrel aan het nemen en ze zaten er ook wel flink langs. Maar ik ben er wel zeker van dat die nog altijd op het veld stappen om een zo goed mogelijke wedstrijd te fluiten. Alleen, jammer genoeg, lukt dat blijkbaar niet. En voor een stuk heeft dat ook te maken met alles wat erbij komt. Hè. Wij zitten er als media korter op. De belangen zijn groter. De trainers zijn zenuwachtig. De spelers die reageren ook nog zenuwachtiger. De matchen zijn intenser. Dat hebben we gemerkt. De matchen zijn intenser, de duels. Dus dat komt er allemaal bij kijken. En dan moeten de scheidsrechters ook nog een stap hoger op kunnen zetten om die matchen in goede banen te kunnen leiden. En ja, dat is blijkbaar toch heel moeilijk. Bovendien, die mannen worden geëvalueerd ook. Hè. Die, zowel de scheidsrechter als de VAR, hè, die krijgen punten na zo'n wedstrijd. Hè. Luc Wouters heeft hier onlangs op deze plek ook nog uitgelegd hoe het in zijn werk gaat. Ja, als het fout is, is het fout. En dan zullen ze dat zal dat gevolgen hebben voor hen. Hè. Dus dan dat gaat over international worden, als international op een hogere positie komen, meer wedstrijden krijgen. Hier in België zelfs alleen al meer topwedstrijden krijgen of niet. Dus als jij zo 2-3 weken na elkaar in de fout gaat, ja, dan krijg je die rekening gepresenteerd. Dus mocht die dan nog bezig zijn met van, ja, ik ga vandaag Genk even kloten, of ik ga Club Brugge even kloten, of ik heb liever dat Union kampioen speelt. Ik zeg het, voor mij gaat dat te ver. Nee, hopelijk ben ik niet naïef. Dus daar wil ik er ook wel bij zeggen. Maar dat blijf ik wel hopen. Maar anders, als je daarvan uitgaat, ja, ik zeg het, dan stopt het. Dan moeten wij ook in onze job iets anders gaan doen. Ja, ik hoop zeker ook dat je niet naïef bent, dat we hier allemaal niet naïef zijn en kunnen blijven geloven dat het echt zo is dat scheidsrechters altijd hun uiterste best doen. Nu, los van de scheidsrechter is het wel zo dat Genk 2 keer op rij thuis heeft verloren. En dat kan Siebe ons iets meer over vertellen. Of nu aan de scheidsrechter lag of niet, Genk verloor dit weekend voor de 2e keer op rij in eigen huis. En dat gebeurde in de competitie was al geleden van februari 2021. Toen verloren ze thuis achtereenvolgens van Anderlecht en Beerschot. Het werd 2 keer 1-2. Dus crisis in Genk, maar wat kunnen ze nu beter doen? Kunnen ze iets veranderen? Wat moeten ze veranderen? Ja, dat zijn 2 dingen. Hè. Dus je hebt het mentale aspect, wat het belangrijkste is. Dat lijkt me ook wel duidelijk.
Maar je hebt dan ook nog het tactische aspect, waar je toch andere dingen zult moeten gaan proberen als het niet lukt zoals het nu gaat. Over het mentale, Fink was er gisteren nog altijd niet uit na de wedstrijd. Dus ik moet er echt eens over nadenken. Moet ik die mannen nu een extra dag vrijgeven of niet? Het is natuurlijk zaterdag al wedstrijd. Rust rust ook wel een beetje. Dus dat is allemaal, dat is niet zo makkelijk om dat allemaal precies in te schatten en om dan op het juiste trainingsschema op te stellen. En tactisch kan hij wel. Ik had bijvoorbeeld de belangrijkste dingen vond ik op een bepaald moment van als je het voetballend niet meer lukt, dan moet je ofwel zeggen we gaan vol voor die 2 spitsen. Hij heeft dat ook vrij snel gedaan. Voor Tolen ook iets sneller nu. Maar daar zie je dat niet altijd goed loopt en dat nog niet ingeoefend is. Ofwel zeg je nog vroeger van we gaan het proberen al voetballen te doen en dan offer ik bijvoorbeeld Bangura op voor Rozovski. Want het is een heel stevig probleem dat ze manneteching zijn beginnen spelen en Antwerpen was niet de eerste ploeg op Brian Heijnen, op de opbouwer in plaats van hoog op het veld op de aanvallers. Wordt er meer en meer aandacht besteed aan de opbouwer van Genk. De belangrijkste opbouwer is Brian Heijnen. Kreeg gisteren heel vaak, of bijna constant een mannetje op zich geplakt. Dus daar moet je ook dan naar andere oplossingen zoeken. Langs de andere kant, op het moment dat hij dan gebracht heeft naast Tolu, dan ga je opportunistischer spelen. Dan heb je op middenveld ook nog wel iemand nodig, want dan ga je ook regelmatig een counter tegen krijgen, omdat je niet elk duel, niet elke bal zal goed vallen. Dan komen de ballen veel sneller terug als je met lange ballen gaat spelen. Dan heb je er ook wel iemand nodig die duels kan winnen. En daardoor zal Bangura blijven staan zijn. Dus achteraf is het zeer makkelijk en zeker op deze plaats. Maar er zijn andere opties. En wanneer hij dat moet doen, de coach, en vanaf welk moment en in welke wedstrijd. Hij had nu al de keuze gemaakt voor Bangura boven Zattelberger. Dat was ook zoiets. Zattelberger is dan ook iets meer de voetballer. Maar het gaat eigenlijk... Het is zeker het belangrijkste niet. Het is de belangrijkste oorzaak niet, denk ik. Christophe. Het is vooral mentaal. Dat je... Ja, en ook de strafschop die ze tegenkrijgen. Impliciet heeft hij ook heel veel invloed gehad natuurlijk op het spel en op het mentale bij Racing Genk. Want op achterstand komen, in eigen huis, na al 1-9 gepakt te hebben. Tot dan speelden ze niet fantastisch, maar ook niet slecht. En de eerste 5 minuten na die strafschop was het echt helemaal kwijt. Ja. De rest van die eerste helft, dat was zo precies dat die nog nooit gevoetbald hadden. En dan, want de rust kwam net op tijd. Maar je zag wel dat het bleef in de hoofden spelen. Hè? Ja. En die achterstand, dat kruipt dan in de hoofden inderdaad. En dat zorgt dan weer voor extra stress. Alhoewel dat Genk blijkbaar de ploeg is die het vaakst een achterstand heeft kunnen rechtzetten. Maar daar zie je ook weer dat de play-offs toch iets anders is. En hadden ze moeite om dat opnieuw op te pikken. En die achterstand, dat kruipt dan echt in die hoofden. En op die manier is Genk niet meer op dit moment. Maar dat heeft ook te maken met hun speelstijl. Hè. Dus ik heb het ook gezegd, we missen de lightness, zegt hij altijd. Hij bedoelde een beetje de creativiteit, de frivoliteit missen ze. Zijn spelers, die komt ook vaak van jonge spelers. Als je nu bijvoorbeeld Caretsas ziet, het kan heel contradictorisch klinken, maar voor Caretsas zijn dit geweldige play-offs. Ik bedoel, die is al op zijn 17e, leert hij onwaarschijnlijk veel bij in heel korte tijd. Daar ben ik absoluut zeker van dat hij daar als speler zeker beter van zal worden. Alleen zie je dat hij krijgt dan een heel goede kans. Dat kruipt ook wel even in het hoofd. Hè. Ik heb hier die kans laten liggen. Het hoort er allemaal bij. Tweede helft spelen ze starten echt geweldig met een schitterend driehoekje. Die bal die er ook net niet in gaat, gewoon een heel goede actie. Maar dan zie je het ook weer van, je ziet het ook aan dat kopje van, net niet. Dus mijn dag niet. En dan ga je in één keer tegen een dubbele gordel helemaal moeten spelen. Toen kwam Antwerpen er helemaal niet meer uit, worden de ruimtes nog kleiner. Dat is met die achterstand dan ook inderdaad. Hè. Genk wil net het tegenovergestelde. En een Caretsas ook, als je op voorsprong komt, dan krijgt hij meer ruimte, krijgt hij vleugels en dan is die veel bepalender dan nu als je moet zoeken. En hoe kleiner de ruimte, hoe preciezer dat je moet zijn, hoe sneller je moet zijn. Ja. Nu, dat zou hem moeten liggen, hè, maar hij had ook niet zijn beste wedstrijd natuurlijk. Nee, wat ook helemaal niet, wat helemaal niet onverwacht is eigenlijk. Eigenlijk is dat allemaal heel logisch. Die jongen speelt zijn eerste jaar op het hoogste niveau. Hetzelfde geldt voor Bangura. Dat zijn dingen die... hetzelfde geldt zelfs voor Smets en Steukers.
ik bedoel, dat je echt aan dit soort wedstrijden, dit soort van play-off-wedstrijden, waar toch allemaal, je speelt tegen Antwerpen, niet tegen Beerschot. Hè? Dus het niveau ligt gewoon een heel stuk hoger. En je moet elke wedstrijd opnieuw top zijn. En dat ligt niet voor de hand. En zeker niet als je in een neerwaartse spiraal zit. En als je het is vooral in je hoofd zit. Ja, het is vooral die reeks van opeenvolgende topmatchen, denk ik. Hè? Want in de reguliere competitie hebben al die spelers bewezen dat ze in de topmatchen het wel kunnen. Maar nu is het op korte tijd, met alles wat erbij komt, wat ik daar straks al zei, is het een andere competitie. Hè? Het is bijna zoals een EK of een WK voor landen, bij wijze van spreken. Hè? Elke seconde telt. Hè? Ja, en je begint met 9 punten voorsprong die er 4 worden, wat je op voorhand weet en wat een reglement is, waar je niet moet overklagen. Maar het zit wel in je hoofd dat je dat je in één keer maar 4 punten, dat je de rest kort ziet staan. Zeker als je punten laat liggen, hè, inderdaad. Als je dan kan uitlopen of verder, dan speelt dat niet meer mee. Maar dan win je er nog 2 en dan zeg je van, we zijn vertrokken. En dan gaat het 90 minuten goed of 89 minuten goed op Club Brugge. Het beoogde punt is bijna binnen. Strafschop tegen. Terechte strafschop voor alle duidelijkheid. Je verliest. En dan tegen Union is het echt fout gelopen. Hè? Tegen Union, ze hebben Union onder hun vel laten kruipen. Ze zijn daar niet bevoordeeld geweest door de scheidsrechter. Ja, verliezen ook die wedstrijd. Knokken nog terug op Antwerpen. Dan punt je nog en dan denk je van... Ja, maar dan krijg je opnieuw die tik van die strafschop. Dus ze hebben echt... Dat is zo tik na tik na tik. En dan... Zo kom je in een neerwaartse spiraal terecht. Ja, en daar word je duizelig van. Hè? Van verschillende tikken tegen je hoofd. Ja, voilà. En zeker ook van in een spiraal naar beneden te gaan. Maar ze hebben het wel nog steeds in eigen handen. En toch heb je het gevoel dat daar... Ja, het gevoel leeft dat ze geen titelkandidaat meer zijn. Maar voor alle duidelijkheid, dat zijn ze toch wel nog, of niet? Ja, kandidaat wel, maar favoriet natuurlijk niet procent, meer. Die is nu de toch laatste keer was 94 zeker, ja. Of 93. 94 was de laatste keer. Oké, goed. 89. Ja. Zoiets. Ik ben nog aan het nadenken. Mark? Ja, nee, ik moet toegeven dat ik gezakt ben naar 55. Ja. Dat is nog steeds boven de helft, dus dat reken ik zeker als titelkandidaat. Ja, maar kandidaat zeker. Hè? Ik heb het vorige week zo verwoord. Ze zijn geen titelfavoriet, maar ze zijn nog altijd titelkandidaat tot ook nu. Hè. Ze zijn nog met 3 ploegen die het in eigen hand hebben. Eigenlijk is dat is het leuke van de play-offs. Brugge niet, hè? Club Brugge heeft het niet meer in eigen hand. Hè? Brugge niet. Union moet punten laten liggen. Ja, juist. Ja. Kan Genk winnen van dat Union dat punten moet laten liggen, maar niet echt eruit ziet alsof ze heel veel punten gaan laten liggen? Waarom niet? Het gaat mij boeien hoe Union aan de wedstrijd gaat beginnen. Ze hebben ook wel... Je zag nu ook wel tegen Brugge dat ze het ook wel fysiek wel een beetje moeilijk kregen. Het gaat wegen allemaal. En ja, sorry, maar ze moeten wel winnen. Hè? Ze moeten wel winnen. Ze zijn gelijkspel, dat gaan ze niet... nu, Brugge speelt wel voor hen nu, dus mocht Brugge niet winnen tegen een agent deze week, dan zou het anders zijn nog zeker. Maar ik denk wel... het ligt niet voor de hand, hoor. Het mentale probleem dat Genk heeft... bij Union hebben ze ook al een paar keren van op voorsprong het opnieuw verloren. Dus het is niet zo dat die fluitend het veld opgaan en zeggen van, dat gaan we hier wel rustig regelen. En wie weet, bij Genk zit hij nu echt wel op het moment dat iedereen zegt van... Ja, alles gewoon weg. Alles wat nu nog komt, is gewonnen voor ons. Ja, voilà. Dus we moeten... De druk is eraf. Het is niet meer van moeten. We gaan er gewoon voor. Maar dat is een job voor Fink en dat is een heel, heel zware job om die kopjes deze week. Ja. Het was vorige week al een zware job en nu wordt het wordt alleen maar moeilijker. Je hebt het gevoel dat je steeds meer in de richting gaat van mathematisch kan het nog. Zo, we zijn daar nog niet helemaal, maar het gaat wel die richting uit. Ja, de misstappen kunnen ze zich nu echt helemaal niet meer veroorloven en dat is elke week zeggen we dat en liep het toch weer mis, maar nu kom je toch wel echt in de fase dat het echt erop en veronder is. Absoluut. En wie zich ook geen misstappen kunnen veroorloven, dat is natuurlijk Sint-Truiden. Maar voor we het over hun match gaan hebben, Christophe, jij bent gisteren de 10 miles gaan lopen en daar heb je een ex-Canarie gezien. Ja, ik zag op het scherm dat daar stond Gunther Verjans ineens opduiken aan de start. Ik vroeg me nog af of dat hij als ex-Canarie meer kilometers heeft gedaan dan sommige Canarische voorbije weekend. Maar ik moet nog eens gaan kijken welke tijd hij had eigenlijk, want dat heb ik nog niet gedaan. Ik ben nieuwsgierig. Denk je dat jouw tijd beter is?
Ik weet het niet. Ik heb Gunther al heel lang niet meer gezien of gevolgd. Dus ik volg hem ook niet op Strava. Misschien moet ik daar eens gaan kijken. Maar mijn tijd was niet super, maar ook niet slecht. 1 uur 18. Is het de marathon van in de tijd die nog een beetje in de benen zit? Nee, het was... Ik zoek uitvluchten, hè, je hoort het. Maar ik zat in W4 en er waren 40.000 lopers. Dus het was een slalom. Ja, oké. Je hebt dan wel het voordeel, als je in W4 start en je loopt een beetje snel, dan heb je het gevoel dat je heel snel bent, want je loopt heel veel mensen voorbij, terwijl je dat eigenlijk daarom niet bent. Oké, we zullen het over Sint-Truiden en Cercle hebben. Dat is beter gedaan. Ik kan het nog over een Wave of Mutilation hebben. Ik was Christophe de 10 Maas, ik ben naar de Pixies geweest. Dus Oké, goed. Sint-Truiden en Cercle. Die hielden elkaar, vind ik, goed in evenwicht, maar de kansen waren dan toch voor Cercle en halverwege de eerste helft kwamen zij ook op voorsprong. En niet veel later pakt dan ook Yamamoto nog zijn tweede gele kaart, waardoor STV met een uur met 10 moet. Dan kan je als nieuwe coach wel een volledig plan klaar hebben voor je nieuwe ploeg en een nieuwe strategie of alles dan ook, of iedereen op scherp zetten, maar dan is het na een half uur al bijna allemaal de vuilbak in. Toch? Ja, en dan ben je vooral ook een stukje gefrustreerd. Hè? Want ik vond die tweede gele kaart vond ze zeer licht. Lichte gele kaart. Ik bedoel, daar iemand voor aan het veld te zetten. Het is gewoon duidelijk dat hij de bal speelt. In Engeland staan ze dan recht op de banken, hè, met applaus na zo'n tackle. Ja, tijdens de weekvergadering deze ochtend was er iemand die zei van ja, voor mij was het wel een gele kaart, omdat hij met gestrekt been naar de bal gaat en de intensiteit dan hoog is. Ja, ik vond ook eerder van niet, omdat hij echt de bal speelt en hij trapt bovenop de bal, dus hij zet niet met gestrekt been richting bal en grond. Dus het was echt bovenop de bal. Dat is nog een verschil, vind ik. En ik heb ook het gevoel dat scheidsrechters dikwijls, want nu ook, het was een slechte controle, en dan gaat hij in duel. En omdat het een slechte controle is, wordt die intensiteit hoger ingeschat, want dan moet hij zich herstellen. Dat is zoals een speler die een bal verliest en die krijgt de fout niet mee. Als die dan achter de bal gaat, 9 kans op 10 krijgt hij de fout tegen. Ja. Terwijl dat eigenlijk die dan gewoon die bal wil recupereren. Maar de scheidsrechter in zijn hoofd heeft dan zoiets van, ja, die gaat revanche nemen. Terwijl dat, ja, als die fase is voorbij, dat is gewoon een nieuwe fase. En nu ook die bal, een slechte controle. En dan lijkt het alsof dat die revanche wil nemen, terwijl dat helemaal niet zo is. Of hier zit echt een thesis in. Hè? De psychologie van het balverlies. Dat is echt door alle ogen. Dus, voilà, als er mensen zijn die sport of sportjournalistiek studeren, we hebben een thesis-idee voor jullie. Goed, STVV krijgt dan later nog een doelpunt tegen en trapte in de eerste helft slechts 1 keer op doel, maar via Lamkelzee. Maar in de tweede helft, ander verhaal, het wordt 2-1 en ook de 2-2 ging zelfs bij momenten in de lucht met 10 man. Dat is toch veerkracht? Wat vonden jullie van de veerkracht van Sint-Truiden? Straf, heel straf. Iets dat ze zeker kunnen meepakken, denk ik, naar de laatste 2 wedstrijden. Ja, alleszins. Alleen vond ik het dan weer raar dat ze dat in de eerste helft niet konden opbrengen. En zeker als je dan een nieuwe coach hebt. Het ligt niet aan Wouter Franke op welke manier dat zijn spelers starten. Ja, voor een stuk natuurlijk wel. Maar ik ben er zeker van, hij heeft ook gezegd, van dat daar echt wel is op gehamerd geweest. En ik vind dat dan raar, want je wil je toch als speler dan opnieuw bewijzen voor je nieuwe trainer. En ja, dan toch zo mak voor de dag komen. Ja, ik vind dat bizar. Ja, mak, is dat ook niet voor een stuk een tactisch verhaal, denk je? Dat je ja, misschien. Dat het is dat er niet de ruimtes zijn waar je op hoopt. En dat zij net iets beter staan en weet je, op die tweede bal. En zo. Het is, het is eigenlijk altijd vrij makkelijk gezegd hè, van, die anderen zijn scherper. Ja. Ik vind het moeilijk. Ik heb het in het verleden nogal gezegd, er is geen enkele voetballer die een hele week traint om dan de kantjes eraf te lopen. Alhoewel, je hebt er wel zo een paar. Maar de meeste die trainen niet een hele week om dan in het weekend een soort van vriendschappelijke match te gaan spelen. Maar ja, ik had toch meer gretigheid verwacht, zo meer drang en wil voor die trainerswissel. Ja. Over zo'n spelers gesproken, ik had nog een opvallende statistiek zien verschijnen onder het scorebord. Rond minuut 88 kwam er wie het meest gelopen had per ploeg. En bij Cercle was dat niet verrassend Thibaut Somers. Maar bij STVV was dat Lapoussin. Die had het meeste gelopen van alle spelers van STVV. Terwijl, we hebben hier al vaak gezegd, hij is wel iemand die dan denkt van, moet ik nu nog extra lopen en zo. En nu, hij is wel mee in het verhaal, maar beperkt hem dat dan ook voetballend, dat hij te veel energie steekt in terugkeren? Dat denk ik niet. Dat zou, niet, nee? Dat zou toch niet mogen, hè?
denk toch wel dat hij fysiek genoeg in orde moet zijn om zijn taken te doen en dan aan de bal ook te doen wat hij goed kan. Dus het is niet zo dat hij technisch uitblonk, juist omdat hij meer energie spaarde om dat daarin te steken. Hij heeft geen 10 miles gelopen, hè, denk ik. Het was inderdaad niet zoveel dat hij heeft gelopen. Nee, als je dat vandaag niet meer kan als profvoetballer... Nu, er zit ergens wel een soort van waarheid in, maar Tolu maakt nu ook veel meer meters dan 2 jaar geleden en heeft nooit meer gescoord dan nu. Dus. Ja, oké. Ja. Dus, dat kan inderdaad. Maar dat is ook een ander soort speler. Nee, wel. Het moet een verhaal zijn. Hè? Ja, inderdaad. Geen of verhaal. Zeker als profvoetballer natuurlijk. Voilà. Het ligt er ook aan welke meters je maakt, hè? En aan welke snelheid. Hè? Ja. Messi was sneller met bal dan zonder bal. Hè? Dus, of is sneller met bal dan zonder bal. Ja, en hij was ook zo iemand die dan wel niet de meters naar achter maakte en zijn krachten daarin stak. Nog een opvallend moment dat ik had opgemerkt was iemand van de medische staf van Cercle kreeg geel omdat hij niet de kortste weg van het veld afging. Maar ik vraag dan af, kan je medische staf geel of zelfs rood geven? Stel dat je de ploegdokter rood geeft en daarna gebeurt er iets met een speler van die ploeg, dan is de dokter er niet meer. Dat kan toch niet? Mag dat? Wil je daar enig idee van? Geen enkel... Je zet gewoon te slim voor ons, Andries. Ik vond het een opvallend moment. Ik denk niet dat de dokter kan geen rood krijgen, denk ik. Nee, iemand van de medische staf wel, maar de dokter zelf... De dokter kan masseren en kan mensen oplappen. Hè. Voilà, dus de dokter mag... Het zou raar zijn als dokters rood kunnen krijgen. Wij pleiten ervoor dat de dokter de hele wedstrijd in de zaal blijft. Goed, en dan zal ik het nu terug echt over voetbal en over STVV hebben. Hoe moet Franken het nu verder aanpakken, de laatste 2 wedstrijden? Ik denk dat dat een vraag is die hij beter kan beantwoorden dan ons. Hoe moet hij dat aanpakken? Zijn ploeg kraak krijgen, mentaal. En nu gewoon, hij moet gewoon nu winnen. Hè. Dan zijn ze al zeker niet rechtstreeks, geen rechtstreekse degradant. Moeten ze nog bang zijn voor Kortrijk? Toch wel? Ja, het ligt aan hun eigen. Hè. Ze hebben het gewoon zelf in hun eigen hand nu tegen Beerschot. Ja. En 2 matchen, ja. Ja, je moet gewoon nu die eerste winnen hè, tegen Beerschot. Tuurlijk. Dus, ja. Nu, dat is niet zo simpel, want Beerschot, ze wonnen ook afgelopen weekend. Ja, die hebben niks meer te verliezen of te winnen. Dus. Maar daar gaat Cercle op die laatste speler dan ook niet zomaar winnen. Dus dat is eigenlijk ook wel leuk. Ja, ik vind het wel knap van Beerschot trouwens. Dat ze blijven gaan. Ze blijven gewoon gaan. Ze hebben elke wedstrijd al, want Sint-Truiden, ze hebben daar tegen 10 man gespeeld, Sint-Truiden, een hele wedstrijd. En hadden ook nog niet zo makkelijk. Dus Beerschot is weerbaar. Pluim voor Dirk Kuyt, zou ik zeggen. Absoluut. Maar nu ook, STVV heeft nog 2 matchen. Ja, als je in die 2 matchen het niet kan, dan verdien je het ook niet. Hè? Zo simpel is het. Nee, dat is waar. En dan zijn er misschien nog 2 matchen. Christophe, wie is jouw speler van de week? Wel, ik heb er heel lang over nagedacht. En ik ben er nog altijd over aan het nadenken. Maar ik ga deze week er gewoon geen kiezen. Gewoon geen, als statement? Ze moeten maar beter spelen. En dan kies ik er volgende week 2. Jij kiest er volgende week 2. Ja. Oké, dat is dan beloofd. Maar kies jij wel een speler? Nee, ik ben solidair met Christophe. Ik kies er ook geen. Maar ik kies een trainer. Ah, oké. Vertel. Eerste jingle of verklap ik eerst dat het Stijn Vreven is? We zullen gewoon de jingle doen. Wacht, nee, Sib heeft nog iets te vertellen. Ik heb nog helemaal... Over Stijn Vreven toch niet? Ja. Toch wel. Stijn Vreven is bezig aan een strafreeks met Lokeren. Na een magere 18-60 onder Hans Cornelis nam Vreven over. En sindsdien loopt het als een trein voor Lokeren. Ze pakten 24-27 en ze klommen van helemaal onderaan het klassement naar een plek in de promotion playoffs. En daar doen ze nog altijd mee voor promotie. Voilà, zo zijn we dus bij de Challenger Pro League beland. En zo heeft Siebe waarschijnlijk al volledig verteld waarom jij Stijn Vreven als coach kiest. Absoluut. En vooral ook omdat ik er enorm naar uitkijk, naar Stijn tegen Stijnen. Dat wordt gewoon genieten. Ik vraag nu dat er al camera's apart worden. Doe er maar een paar minder aan de baklijn. Zet ze op de 2 trainers. Stijn Vreven tegen Stijn. Het wordt toch... Misschien wel al vanaf een uur voor de wedstrijd gewoon 2 cameramannen de coaches laten volgen. 2 die er gewoon echt vol voor gaan en zich zullen smijten. En ja, dat is toch... het wordt toch iets, 2 Limburgers die het zeer, zeer goed doen als trainer met een ploeg. Mogen we zeker in de picture zetten, denk ik. Ja, ze doen het zeker heel goed als trainer met een ploeg. En dan hebben we het ook meteen over Patro, die tegen Beveren gewonnen hebben. Want voor Patro begon de wedstrijd heel goed met een terechte rode kaart voor Bruls, die het Patro op die manier met 1 domme actie een pak makkelijker maakte. Hè. Ja, Bruls is nog jong, hè. Is nog maar 36 zeker. Dan kan je toch niet... Meen je toch niet als je zoiets... Als nu iemand van 17 zich zo uit zijn tent, dan zeggen ze, goh, jong, toch...
kan toch niet, snotbal. Leer dat toch van. Als je 36 jaar bent. Ja. En je weet op voorhand dat je tegen Patro speelt en je weet dat dat gaat gebeuren. Dus je weet dat je constant iemand uit je nek krijgt en dat je meer in duel moet gaan dat je eigenlijk graag doet. Want dat doet Bruls helemaal niet graag. Een fantastische voetballer die veel te weinig uit zijn carrière gehaald heeft, denk ik. Maar dit is dan weer een van de redenen. Hè. Hij zich zo laat vangen. Ja, dat is jammer voor zo'n voetballer. Hè. Nu kwam Patro goed uit. Goed bekeken ook. Stijn Steijnen zei achteraf ook dat het bewust was dat ze hem uit zijn tent gelokt hebben. Niemand die daar verrast door is, behalve Bruls zelf blijkbaar. Maar toch wel knap wat Patro doet. Hè. Je ziet ook op de foto's achteraf en zo en op de beelden hoe het gevierd wordt van... dat het deugd doet. En het is echt wel knap ook wat Stijn Steijnen met Patro nu en voor Bruls zal er één voordeel nog aan vasthangen. Hij zal de sigaar krijgen misschien. Dus hij rookt graag. Maar je moet het Patro ook geven. Ze maken het dan ook wel goed af. Meteen 0-1 en dan 0-2. Het is niet omdat je tegen 10 man speelt dat het... Nee, want dat is vaak moeilijker. Hè? Dat is vaak moeilijker dan tegen 11. Dus inderdaad, alle credits voor Patro. Ja, de eerste goal is het weer Abita die hem op een schoteltje presenteert. Maar die tweede van Peters, topactie. Echt waar. Ja. Dat is toch een goede zaak dat hij terug bij de ploeg is gekomen. Hè? Qua Absoluut. voetballend vermogen en met zijn crosses en zo. Ja, hij kan echt wel het spel mee bepalen op die manier. Die goal is Jubiler Pro League. Hè? Dat is niet... Dat is geen Challenger Pro League. Dat is echt een schitterend doelpunt. En zo komen we een stap dichter bij misschien wel een Limburgse derby in de finale van die play-offs. Dan gaan we misschien afzakken naar de amateurploegen met een jingle. Maar kondig ik die aan of kondig jij die aan, Marnik? Ja, ik ben eigenlijk de nieuwe jingle man. Hè? Ja, een beetje wel, hè? Jingle man. Oké, jingle alsjeblieft. Ja, jingle all the way. Want in de schaduw van de Segega Arena konden 800 supporters wel een feestje vieren. Turkse Rangers werden daar kampioen in eerste provinciale. En zo zorgen zij voor een primeur, want voor het eerst in de geschiedenis van de Turkse voetbalverenigingen in de Belgische competitie stijgt een Turkse club tot in het nationale voetbal. Wat een contrast met een paar 100 meter verder. Ja, we hebben het net niet gehoord eigenlijk. Maar ik had wel gedacht van het vuurwerk ook niet gezien of zo. Het is fantastisch hè, dat zo'n... toch wel een hechte gemeenschap dit kan beleven. Ik ben er echt wel een beetje nieuwsgierig naar wat het vervolg gaat worden. Want het is natuurlijk... ze zijn daar heel emotioneel. En je voelt dat ook vaak in het beleid en zo. Het gaat nog wel eens op en af. Maar wat ze wel hebben is een enorme drive en wil om te winnen en om iets te doen met die club. En ja, daar zijn ze nu wel in geslaagd. Dus ik zeg het is net achter de jeugdvelden in Genk. Daar dan nog eens 800 man die er niet meer bij gingen in de CGK Arena kunnen verzamelen. Prachtig. En we hebben het al vaker gezegd, het is kampioenenseizoen. Ook Achel B hoopte dit weekend kampioen te worden. Daarvoor moest het 1 punt pakken tegen rechtstreekse concurrent Kadijk B. Na 94 minuten stond het 0-0, maar in de 95e minuut trapte Molenbergs de 1-0 binnen voor Kadijk B. Zo worden zij en niet Achel B kampioen in 4e provinciale C. En dat toont weer maar eens aan waarom deze podcast FC Limburg heet, want ook in de laagste reeksen van het Limburgvoetbal zijn er prachtige verhalen te vinden. Hè? Ja, ik ben ook wel eens benieuwd hoe dat precies gegaan heeft. Tussen 2 B-ploegen zijn er ook spelers van A-ploegen bij betrokken geweest en zo. Dus en dat zorgt dan ook weer voor discussies achteraf. Ook nog eens toch wel een soort van derby, Noord-Limburgse derby erbij toch. Dus dat is wel fijn allemaal om te beleven. En het is daarom ook dat wij als Belang Limburg, Christophe, maar je weet er misschien, je zal er meer over... Ja, deze week de beker van Belang. Eerste editie die we samen met Trekker Sporting Hasselt, om het zo te zeggen, gaan organiseren woensdag en zaterdag. Woensdag halve finales, zaterdag de finale. En de finale die zullen we ook live streamen, dus die is live te volgen. Niet alleen via tekst, ook via beeld. Ja, woensdag halve finales tussen Tesport Belicia en dan de andere is de Hasseltse derby Sporting Hasselt Hades. Dat is woensdag, maar enkel de finale is in beeld te volgen. Ja. Zaterdag in onze app, toch? Ja. Voilà, en dan zijn we rond. Dankjewel Marnik en Christophe voor jullie deskundige analyses, zoals elke week. Dankjewel Siebe voor de feitjes en de technische ondersteuning. En dan horen jullie ons volgende week terug. En sluiten we af met een jingle.